Nee man, kijk hier, ik wil maar eens spreken man. En wat weer al op in die boeking gehaald zijn, met de positie en wat. Hoe is kan je eigenlijk niet zo lossen man? Zulke mannen. Als hij voelt, hij is recht, dat is oorzaak. Nou zien ze, hij zet dan een paraat. Wow, ik zie me gehaald. Waar zeg je? Ja. Dat is een brief van de brein, dit is een brief van de skill. Nee, kijk. Gehaald terug. Wat is een brief van de brein man? Nee, een brief van de skill. Mr. Moody ging me gehaald terug. Nee, vertel hem. Lijkt het zie, vertel hem. Lil X, vertel hem. Mr. Moody, oh, your big. Nee, dit is een skill. Wat is een brief van de brein man? Nee, een brief van de skill. Mr. Moody ging me gehaald terug. Nee, vertel hem. Lijkt het zie, vertel hem. Lil X, vertel hem. Mr. Moody, oh, your big. Nee, dit is een skill. Mr. Moody, koppelen ja, wat zeggen stelen bij je mensen. Ze disappoint je venster, zij breekt al die grenzen. Zij is een kroeg, zij is een fucking skelm. Zij is alles fucking brein, man. Kijk hoe represent die man, die kallet. Vat die mensen zich gehaald, adrukken je bedden zich ballen. Die eisen dreeds is veel, hij gebruikt een broek. Die ei is gecanceld, niemand wil die ei nog boek. Mr. Moody wil je nog dus, maar hier komt het brief van de brein. Nee, brief van de skelm. Mr. Moody ging me gehaald terug. Nee, vertel hem, lijkt het zien, vertel hem. Lil X, vertel hem. Mr. Moody, oh, your big. Nee, dit is een skelm. Wat is een brief van de brein? Nee, een brief van de skelm. Mr. Moody ging me gehaald terug. Nee, vertel hem. Lijkt het zie, vertel hem. Lil X, vertel hem. Mr. Moody, oh, your big. Nee, dit is een skelm. Ik hoor hij Moody is skelm, maar ja, toe weg met een geel. Als ik kom krijg je niet ghetto, wees ik kom skeren, ja, veel. Ik zie niet naar je zijn ei, als ik jou in een gevolg op plek reis. Nee, dit is wat er bij ik zeg. Wat is een brief van de brein? Nee, brief van de skelm. Mr. Moody ging me gehaald terug. Nee, vertel hem. Lijkt het zie, vertel hem. Lil X, vertel hem. Mr. Moody, oh, your big. Nee, dit is een skelm. Nee, fuck Moody. Ja, ik ga gekraind, doe je like, zie je niet moody. Ga je op met booty, ik kan het nog eens gloeien. Die ijzervis was ik van plan om van die uit de boenie. You're een booty, Wat is een brief van de brein? Nee, brief van de skelm. Ze zou me dak, ik over je kop, dan met mijn jelm. Wat is een brief van de brein? Nee, brief van de skelm. Ik zoek er nooit weer in de stoel in, dus het dapje van een ei Wat is man. een brief van de brein? Nee, brief van de skelm. Mr. Moody ging me gehaald terug. Nee, vertel hem. Lijkt het zien, vertel hem. Lil X, vertel hem. Mr. Moody, oh, your big. Nee, dit is een skelm. Wat is een brief van de brein? Nee, een brief van de skelm. Mr. Moody ging me gehaald terug. Nee, vertel hem. Lijkt het zien, vertel hem. Lil X, vertel hem. Mr. Moody, oh, your big. Nee, dit is een skelm. Nee, wie is een skelm? Nee, ging me gehaald, wie is een skelm erbij? Nee, wie is een skelm? Nee, wie is een skelm? Nee, wie is een skelm? Mr. Moody, wie is een skelm? Is been records. Kijk.